Mijn vrouw is vanaf haar geboorte slechthorend en dat werd steeds slechter. En op een gegeven moment heeft ze besloten om zich te laten implanteren met een soort kunstoor, een bionisch oor. En na verloop van tijd werd dat eigenlijk minder, dat ze daar dus mee geholpen was. En toen overwogen we om het andere oor ook te laten doen. Een tweede implantaat. Ada, wil je een sappie? Ja, lekker. Doe maar sinaasappelsap. Toen hebben we eerst rondgevraagd van kan dat en mag dat? En eigenlijk was de stelling van de Nederlandse zorgverleners van nee, dat kan niet. We doen het niet, want het wordt niet vergoed. We hebben toen ook geprobeerd om erachter te komen wat het zou kosten als we het zelf zouden betalen. Maar daar kwamen we eigenlijk niet goed achter. We hebben toen op een gegeven moment de hoofd van de afdeling gevraagd van ja, nou, dat kost ongeveer 72.000 euro. Maar op papier hebben we het niet gekregen. We kwamen er al wel vrij snel achter dat in België zo'nzelfde operatie, dus inclusief alle apparatuur die daarbij nodig is, veel goedkoper is. Een cochleair implantaat werkt zo dat ze boren eigenlijk een gat in je oor, in het slakhuis van je oor. Je hebt ongeveer 40.000 hoorzenuwen. En daar doen ze dan een draadje in waar platinum elektrodes aan zitten. Er zitten bij haar, als ik het goed heb, 22 elektrodes in, waarvan er nu 16 in gebruik zijn. En je moet je dan dus ook voorstellen dat jij en ik horen met 40.000 zenuwen en zij horen met 16 elektrodes. Dus dat is bij wijze van spreken piano spelen met je knieën. Het is ook zo dat het aan verandering onderhevig is. Dus na verloop van tijd dan zegt ze van ja, ik vind het steeds onaangenamer worden. Of ik vind het te zacht. Of ik kan geluiden niet meer onderscheiden. En dan moet er weer wat bijgeregeld worden. Dus de nazorg is belangrijk om ermee te kunnen blijven functioneren. Met name omdat we toen een tweede implantaat gingen laten implanteren, wilden we nog nauwkeuriger weten wat we eigenlijk betaalden in Leiden via de zorgverzekeraar, om dat te kunnen spiegelen aan wat er in België betaald wordt. We hebben toen ook de diagnosebehandelcodes opgezocht. Op de website van de NZA kun je dat dan nazoeken, maar dat strookt totaal niet met wat er op de nota staat. Want er staat op de nota een bedrag van 3600 euro, terwijl de DBC-behandelcode maar iets van 280 euro is. Maar dan blijken daar nog allerlei andere factoren bij te zitten en je komt er niet achter hoe het nou precies in elkaar zit. En om een of andere reden lijkt het ook haast wel zo dat zowel zorgverzekeraar als zorgverlener dat niet van harte en willen vertellen. Vreemd dat dat in Nederland tenminste niet duidelijk is, terwijl een Belg gewoon jou een prijslijst geeft van nazorg 1 apparaat, kost 800, nazorg 2 apparaten 1200, vervanging van een onderdeel, het staat gewoon, ze hebben een prijslijst klaar. En in Nederland kun je daar niet de vingers achter krijgen.